In ons land staan al eeuwen dit soort prachtige molens. Maar dat is de moderne windmolen. En niet zomaar eentje, dat is de Ambtenaar. De allergrootste windmolen ter wereld. Door de aandrijving van de wind gaan de wieken draaien. Daardoor kan de traditionele molen graan malen, hout zagen of bijvoorbeeld water verplaatsen. Maar deze windmolen, of zoals ze ook wel genoemd worden, windturbine, wekt heel veel elektriciteit op. De meeste windmolens rond het IJsselmeer leveren energie voor ongeveer 1000 inwoners. Maar de Ambtenaar kan energie opwekken voor 13.000 mensen. Hij kan dag en nacht draaien en levert stroom voor heel Medemblik, vlakbij de windmolen. Het is echt de allergrootste windmolen ter wereld. De kop daar helemaal bovenin is het gondelhuis met daarin de turbine waar energie wordt opgewekt. En aan dit gondelhuis zit de rotor, het ronddraaiende gedeelte. En daar zitten de rotorbladen, oftewel de wieken, aan vast. En die zijn elk 60 meter lang. Dit is de dwarsdoorsnede van het gondelhuis. En die ronddraaiende grote wieken die staan in verbinding met een generator. En die generator zet de bewegingen van de wieken om in elektriciteit. En dat kun je eigenlijk vergelijken met een fietsdynamo. Je band draait, generatortje vangt op en je hebt licht. De omgewekte energie gaat via dikke stroomkabels naar beneden. Maar ja, die stroom kan niet zo naar de huizen toe. Dus deze omvormers zetten de stroom om voor gebruik op ons stroomnet. En de omgevormde stroom gaat dan via transformatoren en ondergrondse kabels naar Medemblik. Zo. En nu boven een kijkje nemen. Zo. Wow. Dit is echt heel erg hoog. Zo hé. En wat een uitzicht. Nou, dit is duidelijk het IJsselmeer. En daar ligt Medemblik, waar de windenergie naartoe gaat. Het was ook echt een enorme klus om hem te bouwen. En over grootste gesproken, daar was de grootste mobiele hijskraan ter wereld voor nodig. In Duitsland en België staan ook al een paar van deze molens. In ons land is dit de enige voorlopig. Maar in de toekomst zullen er rond het IJsselmeer nog meer van deze reuzenmolens bijkomen. En dat levert dan stroom op voor ongeveer 400.000 huishoudens. Dat is een grote stad. En wie weet komen er nog grotere windmolens voor nog meer energie. Maar voor nu is dit type echt de allergrootste ter wereld.